Een hele goede morgen. Ik heb lekker gedoucht en mijn haar is gewassen. Alleen met shampoo. Ik ga straks mijn haar verven. Yay! Mag eindelijk na 2 weken naar de keratine dus. En ik ben nu lekker aan het koken. Want ik heb me toch een patatje honger. Hier mijn buik knort de hele tijd. Dus dat is zo lekker eten. Is ook gelijk voor avondeten. Een lekker ontbijtje. En ik heb dus net boodschappen gedaan. Dus ik ging net Jady uitlaten. En oh my god, begon te regenen, te hagelen. Snel naar binnen gerend. Oh my god. Heel mijn broek is nat. En ik ga weer lekker mijn haar verven. Mooi zwart. Ja, dit is al goed geschud. En het zit er weer in. Ik maak er altijd weer zo'n lekkere kledingbril van. 30 minuten wachten. En dan gaan we het weer wassen. Mijn haar is weer lekker zwart. Alleen mijn hoofd. Hier. Hier valt wel mee. Maar mijn haar is weer zwart. Poging nummer 2. Weer een hele goede morgen. En ik ben weer lekker begonnen met koken. Het weer zoveel heeft geregend. Heel die plas ligt vol. Ja, tot de pol. Ja, maar ja. Ik heb oprecht dat nog nooit meegemaakt. Een kruiwagen op je schuur. Is dat normaal? Hele goede morgen. Zoals je ziet, ben ik onderweg. We zijn bij Shella! En de nieuwe tafel is er. Ik hou pretty. Super mooie stoelen erbij. Die tafel is echt sexy. Echt, heb je goed uitgekozen, meid. Nee. En daar is Nijntje. Er zitten babytjes. Hallo, cutie. Groot, hè? Ze zijn al groot. Oh, hallo. En hier is mommy en daddy. Hi, cutie. Hi, cutie. Oh, hallo. 3. Is dat de baby? Dat is de baby al, ja. Al eitjes. 6 en 3 bevrucht. Hi. Oh, 3 bevrucht. Yeah. En wat doe je met die andere eitje? Die halen we een gegeven moment uit. Die eruit. Ah. En dan komen die in dit bakje terecht. Oh, kijk. Onbevruchte eitjes. Oh. Lekker in het zonnetje. How sweet. Deze kringen zijn toch op een tijdje lekker? Deze ook hoor. Mm. Is het nog een beetje warm? Is het te eten? Gaan we proeven? Ik ga gewoon Michelle als eerst laten, weet je wel. Ja, is het lekker? Ja. Oké. Okay. Mm. Ik haat websen. Ja. Vreselijke dingen. Nee. Company. Oh, en die andere zit daar. Divey. Ik zou ook maar weglopen, meisje. Ja, doei doei. Ga je vliegen, Dickie? Hij is niet van Dickie. Zo lekker. En we zijn weer thuis. Hallo, poes. Hi. Wauw. Alles goed, lekker ding? Oh my god, ik zie net, ik kom thuis. Oh. Oh. Alles is gevallen. Al die jurken zijn gevallen. Oh jij. En het is gewoon. Oh. Oh, wat erg. Die niet. Nee, deze wel. Dat wordt een nieuwe kledingkast, denk ik. Oh my god. Gewoon de deur dicht doen. Zie je er niks meer van. Het gaat weer niet goed met Gigi. En ze is weer aan het overgeven. En dan ligt ze achter de bank.
hart breekt zo erg. Ik vind het gewoon zo naar om te zien dat ze weer zo ziek is, weet je wel. Ik weet gewoon niet meer wat ik moet doen. Ze doet wel eten en ze doet drinken, plassen, poepen. Dat doet ze gelukkig wel. Ik weet het gewoon niet meer. Ik ga de dierenarts bellen morgen. En dan hopelijk hebben hun een idee. Ik weet het gewoon niet meer. Want ze doet weer heel vies overgeven. Ik zal niet schrikken. Het ziet eruit als diarree. En echt waar, het stinkt zo erg. Maar dit is hoe het eruit ziet, haar overgeven. En dat is gewoon niet goed. En ze wordt weer steeds zwakker. Ze is uit de rolletje gekropen, dus en ze heeft net even iets gegeten en iets gedronken. Kom maar. Ja. Hallo, Messi. Dit is met wie ik nu ben. Ha! Hoe doe je dat? En wat gaan we doen? Dat heet wimpers. Wimpers zetten. Oh ja! We hebben allebei lengte 12, 3D. Open eye. Krul was LT. We hebben echt enorme groene ogen dan, ja, als het gaaf, zwart is. Waarom denk je dat mijn haar zwart is? Waarom denk je dat mijn haar rood is? En ik heb dus de dierenarts gebeld en ja, ik kom gelijk er naartoe. Ik hoef haar gelukkig niet mee te nemen, maar ik ben wel met mijn andere vriendin. Omdat zij niet alleen thuis kan zijn. Ga ik nu medicatie ophalen, we gaan weer aan de prednison. En iets tegen de misselijkheid, omdat ze zo erg aan het overgeven is. En omdat ze gewoon weer heel veel afvalt en niet goed met haar gaat. We zijn maar een halte eerder uitgestapt, dus dan kan ik haar gelijk lekker een stukje door het bos. Haar even lekker uitlaten. Hebben we dat ook weer gedaan, dan hoeven we... Of ik voorlopig even niet naar buiten. Dan kan ik zo gelijk beginnen met... Koken en Gigi de medicatie geven. Hopelijk voelt Gigi zich dadelijk wel een stukje beter. Dat die misselijkheid even weer weggaat. En dat de eetlust ook weer omhoog gaat. Want oh, ze is echt heel veel. Ik vind het echt niet leuk. Maar ik zie nog steeds in de zon dat mijn haar rood is. Oh, wat een ellende. Ik krijg volgens mij die kleur nooit meer eruit. Dit voelt echt alweer als alleen maar botten en zo. En dan heel haar lichaam, haar houding en alles is gewoon niet lekker. Haar vacht is gewoon heel anders dan normaal. Het is wel echt super zielig. Nou, ik ben dus net terug van de dierenarts. Ik heb dus een Serena meegekregen. Dan moet ze een kwartje per dag. Dat is tegen de misselijkheid dat ze niet meer gaat overgeven. Ik heb prednison meegekregen en dan moet ze een half tabletje. En dat komen de 14 dagen. Na 14 dagen moet ik de dierenarts weer terugbellen. Uitleg geven wat er is gebeurd en dan en hoe het is gegaan. En dan gaan we kijken van hoe verder. Mocht er wat zijn, complicaties, weet je, dat het veel meer achteruit gaat, laat wil ik weer bellen. Maar ik hoop oprecht dat ze dadelijk weer een beetje beter voelt en dat ze door die misselijkheid tabletjes ook gewoon alles weer gewoon inhoudt. Dat ze niet meer over hoeft te geven. Ja, dan ben ik gewoon zelf ook een stuk geruster. Oh, wat een ellende allemaal zeg. Jeetje meneetje. Ja, het is allemaal niet leuk. Maar ja, het is niet anders. Dus maar ja, ik hoop dat het nu, beter gaat. Nu ga ik even alles weer schoonmaken. En ik ga koken, daar heb ik ook nog geen tijd voor gehad. Morgen wordt mijn bank gereinigd. Helemaal leuk. Daar wel heel veel zin in. Lekker weer een schone bank. Een hele goede morgen. Vanmiddag komt de bankreiniger. En dit is hoe mijn bank er nu uitziet.
ben heel benieuwd wat die meneer van mijn bank gaat maken. Ontbijtje. Het ontbijtje is op en ik ga nu iets ophalen. Ik ben dus zo lekker slim. Echt zo ontzettend slim. Dus ik denk, ik haal even een slagroomtaartje. En doe ik hem verkeerd in de tas. En dan kom ik pas halverwege dat ik bijna thuis ben, kom ik erachter. Nou. Ja. Zo slim, hè. Oh, ik ben ook zo slim. Waar ik dus net wel voor ging, echt, is zo ontzettend mooi. Ik kan niet wachten. Heel mooi. Ik ben zo blij. Ik kan echt niet wachten. En als je hem wil, het is een smash hartje. Dus voordat u hem wil gebruiken, moet hij 5 minuten in de vriezer. En daarna gaat hij heel mooi stuk. Ik moet nu 4 uurtjes wachten totdat het helemaal droog is. Het is nu 4 uur later en ja, de bank is nog steeds op sommige plekken echt nog wel nat. Het ziet er al zo mooi uit. Het is echt, ik ben zo blij dat ik het gedaan heb. Het ziet er zo echt waar weer zo netjes uit en het ruikt ontzettend lekker. Omdat ik dus niet in de woonkamer kan zitten op de bank, omdat die nog nat is, gaan we lekker aan bed liggen. Avond eten in bed. En een hele goede morgen. Ik ben morgen jarig en ik ga nu mijn huis plezieren. Gigi heeft nu 2 dagen medicatie en iets tegen de misselijkheid en prednison. En het gaat eigenlijk weer super, nou ja, super goed wil ik niet zeggen. Maar in ieder geval, ze geeft niet over. Dat is heel belangrijk. En ze eet ook weer gewoon goed. Dus ja, weer een beetje gerustgesteld. Ik ben zo blij dat het met Gigi eindelijk ietsje beter gaat. Dat ze er gewoon niet overgeeft. Aangezien ik jarig ben en ik heb heel mijn huis versierd. Hun, de katten heb ik dus in een andere kamer neergezet. Want ik ben gewoon heel bang omdat Gigi toch bloedarmoede heeft. En een operatie moest natuurlijk, omdat ze iets geks had gegeten. Dus ik dacht van, nee. Dat gaat me niet nog een keer gebeuren. Dus ik heb 1 kamer helemaal opgeruimd en waar ze niks kunnen pakken. En dan heb ik een krabpalen en al die dingen van hun neergezet. Dus dan slapen ze eventjes het weekend in een andere kamer. Alles voor de veiligheid. En ik heb vandaag nog 1, nou niet 1, maar 4 uitdagingen. 4 palmbomen in elkaar zien te, nou ja, niet te zetten, op te blazen. En ze zijn echt groot, ze zijn 1,80 meter, dus ik ze zijn 20 centimeter groter dan mij. Maar ja, ik heb een heel klein pompje en daar heb ik dus de flamingo en iets anders, hoe heet dat, cactus in elkaar mee gedingest, gelucht, opgeblazen, ja. En, daar krijg je dus aardige spierballen van. En dus met deze dingen is gewoon niet om. Al een aantal cadeautjes binnengekregen. En het is echt, bizar. 1 super grote doos. 2 kleine dozen. En 2 wat grotere dozen. Wegen per stuk 16 kilo. Ik weet niet wat ze daarin hebben gedaan. Maar ik weet niet, misschien denken ze dat ik ga fitnessen of zo. Ik weet het niet hoor. Maar 16 kilo per doos. Het is echt zwaar. Wat kan het zijn? I don't know. Grote doos? Die weegt helemaal niks. Snap jij het? Ik niet. En mijn tiki hut. Met ananasjes. En een little bit of sweet. Ik was echt stom verbaasd. Ik ook steeds weer in deze foto. Ik heb er 2. En ik denk, huh? 2? Ja, die andere vast ook wel. Sleep in, nou wij ook
baby, hoe luid? Hoe? Oh, baby. Go and love yourself. And if you think that I still holding on, oh baby, you should go and love yourself. Proost. Energie. Game is finished. En hoe is de winnaar? Oh, oh. Nou, gaan we de laatste voor een strijk dan? Hey! Ja, oh, de laatste. En nu pas een strijk, jongens. Nou, jij hebt gewonnen. Met je 26 keer strijk of zo. Oh, wil jij kijken wat voor verschil dit is? In de gloria, in de gloria, in de gloria. Hup, Levin! Kijk eens! Sla maar open! Sla maar! Wat zit erin? Wat zit er... All pink. It's all pink. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Wat is dat dan? Allemaal een... chocola en ijsachtig iets. Het is allemaal eetbaar. Maar een aardbei misschien proeven. Een aardbei proeven. Mmm. Lekker wat zo. Zo weer. Hoi. Is het mooi, hè? Españolas. Ja, die. Oh, die. Dit wat je oplegt, zo. Nee. Weet je wat je achter moet doen? Gewoon voor degene van hem naartoe gaan. Dat gaat ze ook doen. Nee. Spel. Ik heb een superleuke verjaardag gehad. Echt waar, 3 dagen lang alleen maar feesten. En eten en oh, wat een ellende. Ik heb het echt super naar mijn zin gehad. En alle mensen die er waren gekomen was ook super gezellig. Daarnaast heb ik niet alles kunnen filmen. Het liep niet hoe het allemaal moest. Ik had met mijn zusje en een vriendin afgesproken van oké, we gaan dit doen. En alles liep helemaal anders. Het was superleuk. Ik hoop dat u het leuk vond om te kijken. Doe een duimpje omhoog. Laat iets leuks of liefst beneden achter. Vergeet me niet te abonneren. Zet het belletje aan, zodat u weet wanneer er een nieuwe video komt. Zie ik u gezellig in mijn volgende video. Bye bye!